weer bij een nieuwe video. En deze video is heel erg vaak aangevraagd, namelijk een roomtour. Zoals jullie wel weten woon ik al een tijdje in Amsterdam, maar ik ben dus van kamer gewisseld. En ik woon dus nu 2 maanden in deze kamer en mijn kamer is nu helemaal af. Dus ja, ik denk dat jullie al wel wat stukjes in mijn vlogs hebben gezien van mijn kamer. Maar vandaag laat ik dus alles zien in mijn kamer. En ik post de laatste tijd best wel veel kamerfoto's op Instagram. Dus als je daar ook nog benieuwd naar bent, kan je me volgen. @noella_as. En ja, laten we maar gewoon snel gaan beginnen. Nou, dit is de deur van mijn kamer. En daar zitten allemaal foto's en polaroids op. En als je dan de deur open doet, dan kom je in mijn kamer. Tadaa! En mijn kamer is volgens mij iets van 5 bij 5 meter. Ik weet het niet precies, maar best wel groot. Veel groter dan mijn vorige kamer. Laten we maar hier beginnen. Dit is mijn tv-hoekje. Ik heb hier aan de wand van die fotorails, plankjes staan. En daarop staan mijn lijsten van Decennio. Met ook de posters van Decennio. Ik heb er ook nog een foto staan. En dit zonnetje van de H&M. En ook nog 2 cactussen. Ik ben ook heel erg blij met deze Amsterdam poster. Dan heb ik hier mijn tv-meubel met mijn tv erop. En het tv-meubel is van de IKEA, maar ik heb het gewoon op Marktplaats gekocht, want dat is veel goedkoper. Dat is trouwens echt een tip, koop gewoon alles op Marktplaats. En daar staat mijn tv op en die heb ik al een tijdje. Dan heb ik daar ook nog wat leuke tijdschriften staan. En hier ook nog een cactus en een plantje. Dan staat hier in het hoekje ook nog mijn lightboard. Ik zal hem wel even aanzetten. Dit is echt een perfect hoekje waar die zo in past. Ben ik ook heel erg blij mee. Staat echt leuk. En dan hebben we hier nog een bijzettafeltje. En die heb ik van mijn ouders gekregen, want die zat in het kerstpakket. En daar heb ik gewoon wat kaarsjes op staan. En erin heb ik nog een dekentje. En dan hebben we hier mijn bank. En mijn bank heb ik van mijn zus gekregen. Dit was haar oude bank. Dit is ook een bankje van de IKEA. Daar heb ik dan een kleedje over liggen. Dit is een wollen kleedje van Clip-on. En wat kussens van de H&M Home. Dit is echt mijn favoriete plek, want ik zit hier heel erg vaak. En dan hebben we hier ook dit hoekje. En dit is mijn vensterbank. En daar heb ik een matrasje in gemaakt. Dat hebben jullie misschien wel gezien in de vlogs. Dit matrasje. Dat is een kindermatras van de IKEA en daar heb ik dus stof omheen gedaan. Een soort van hoes gemaakt. En nu is het echt zo'n perfect zitje wat je ook in Amerikaanse films ziet. Want dan zie ik altijd mensen in vensterbanken zitten. En dat heb ik nu ook. Dus. En daar ben ik echt zo blij mee. Het is echt heel erg schattig. En daar heb ik natuurlijk ook weer leuke kussentjes staan. Dan gaan we door met mijn bed. En dit is een bed van Tikkel. En het is een twijfelaar, dus hij is 1,20, maar ik vind dat helemaal prima. En dan heb ik allemaal leuke kussentjes, die had ik ook al in mijn vorige kamer. En deze leuke kattenlights. Ik weet niet precies waar die vandaan zijn, maar ze hebben zulke lampjes ook bij de Zenos. Onder mijn bed heb ik nog allemaal bakken staan en sokken, ondergoed, etc. Want dat ziet dan niemand. En daarnaast heb ik nog een nachtkastje en dat hadden wij ooit in huis nog staan. Wel handig. Dan hebben we hier mijn vensterbank. En in mijn vensterbank heb ik leuke spulletjes staan. Namelijk cactussen. Deze cactussen zijn dus van de IKEA, al die kleintjes. Dan heb ik zo'n leuk vaccinelichtjeshouder. Deze pot van Pluk. En daarin heb ik dus al mijn sieraden liggen en mijn horloges. En hier heb ik ook nog een mok staan van Blond. Dan hebben we hier ook nog dit houten plankje. Die heb ik een keertje zelf gemaakt in Do-It-Yourself. En dan komen we hier bij mijn soort van make-up hoekje. Ik heb niet echt een make-up tafel, maar ik heb deze trolley. Maar hier zit allemaal make-up in en verzorgingsproducten, kwasten, toilettasjes. En dan heb ik hier mijn föhn. En dan heb ik hier een krukje staan en ik maak me meestal gewoon op hier zo in dat hoekje. Dan heb ik hier een spiegel. En ja, ik vind het eigenlijk wel prima. En ik vind het super handig, want die trolley kan ik dus gewoon verplaatsen omdat er wieltjes onder zitten. Dus ik kan me ook altijd nog aan mijn bureau opmaken of ja, overal waar ik wil. Nou, dan hebben we hier mijn spiegel. Ik heb hier nog een lijst hangen trouwens van Decennio met een leuke poster erin.
En dit is mijn kledinghoek. Hier staat dus mijn kledingrek. Ik heb zo'n dubbel kledingrek. Dus dat is heel erg handig, want ik hou er echt van als ik dingen kan ophangen. Want anders vergeet ik echt dat ik die items heb. Dus dat is heel handig. En daaronder staan dus mijn schoenen. En dan heb ik hier nog een kast en daar liggen mijn broeken in. Het is volgens mij niet heel netjes. Oh, ik kan ermee door. Mijn broeken. Hier ligt toch gewoon wat troep. Nog wat t-shirtjes en daaronder heb ik pyjama's en sportkleding en zo. Dus dit is mijn kledinghoek. Ja, zo noem ik het maar een beetje. En dan hebben we hier mijn bureau. Dit bureau had ik dus ook al in mijn vorige kamer. Dit zijn van die schagen van IKEA. Wederom weer van Marktplaats. En daarop zit dus een tafelblad wat wij thuis al hadden. Deze stoel is ook van de IKEA en dit bondje ook. En op mijn bureau zie je wat spullen van AliExpress, maar er komt binnenkort nog een do-it-yourself over. Ik heb hier wat lichtjes, super gezellig. Ik heb een prikbord. Hier staat meestal mijn laptop. En ik heb hieronder ook nog een printer staan, want op het Amfi moet je heel veel printen. Dus dat komt altijd van pas. Dus dit is mijn bureautje. En die vind ik echt heel erg gezellig zo. En dan zijn we weer terug bij mijn deur. En daar heb ik ook nog van die haakjes op. En daar hangt nu mijn badjas, tassen, vesten. En hier heb ik ook nog een wasmand. Dus ja, dat is eigenlijk alles in mijn kamer.